Ja, vrienden, zitten we weer met Kakel aan de Kaag. Ja, en ik denk, daar zijn we nou wel een beetje klaar mee, toch? Zitten we wel klaar met Kaag? Daar zijn we heel erg klaar mee. Maar nee, die Kaag die komt elke keer weer terug. Net als je denkt van, nou, nu heeft ze toch wel het maximum aan ergernis heeft ze toch wel gehaald. Nee, denk Kaag. Kijk mij eens even, ik heb een verrassing voor jullie. Hier ben ik weer. Nou, en kijk wat er allemaal gebeurt. Het is toch werkelijk te gek voor woorden. Zij is degene geweest die de hele tijd de boel heeft lopen vervelen en lopen saboteren. Zij wilde met links, terwijl de verkiezingsuitslag rechts is. Dus die heeft ze sowieso niet begrepen, die verkiezingsuitslag. En daarna wil ze alleen maar met links. En ja, waarom moet links in het kabinet? Volkomen onterecht. Dus daar had Rutte geen zin in. En daarna, en nu wil ze niet met het CDA. Ja, dat hebben we allemaal met Kaag. Dus of ze is bezig met eigen onzin, of ze is bezig om te saboteren. En nu is ze Rutte gewoon aan het beledigen. Ja, zij denkt bij zichzelf, nou als ik dan toch mijn zin niet krijg, nou dan ga ik gewoon rotzooi trappen. En dan ga ik gewoon maar de meest verschrikkelijke dingen tegen die Rutte roepen. Ja, en zij zegt dan, en dan moet je goed luisteren. Leiderschap, dat is het tegenovergestelde van regelen en ritselen zonder visie. Pardon? Als er nou eentje in achterkamertjes hebt lopen ritselen en regelen, dan ben jij dat wel, Kakelende Kaag. Ja, je hebt niet anders gedaan. Je hebt allemaal zitten voorbereiden met de Partij voor de Arbeid en GroenLinks. En die moesten dan maar samen gaan, want dan ging het wel lukken. Zo, ja. En daar hadden CDA en de VVD geen zin in. Toen ging het gewoon, jouw hele spelletje ging gewoon niet door. Ja, en nu denk jij, Kaag, want let op wat hier gebeurt, hè. Zij stuurt gewoon aan op verkiezingen. Dat is wat ze aan het doen is. Ze wil gewoon die Rutte zo verschrikkelijk prikkelen en irriteren, dat hij zegt, hey, laat maar gaan, ik heb hier geen zin meer in. En dan wordt er niet meer geformeerd. En dan moeten we naar verkiezingen toe. En daar gokt zij op. Want zij denkt bij zichzelf, de VVD zonder Rutte straks, want dat gaat gebeuren, die zijn zwakker met een of andere nieuwe figuur en die gaan minder zetels halen. En dan pak ik de macht. Want zij wil en zal minister-president worden, die Kaag. Ja, en dat denkt die Kaag. Maar, Kakelende Kaag, ik heb nieuws voor jou. Ga dat maar doen. Stuur jij maar aan op die verkiezingen. Doe dat maar. Ja. En dan zal je zien dat jij enorm gestraft gaat worden. Ja. En dat heel veel mensen die nu inzien dat ze een enorme fout hebben gemaakt door op jou te stemmen. Die doen dat nooit en nooit meer. Want heel veel mensen zien nu hoe vervelend jij bent. Eén grote slogan gaat er dan tijdens de verkiezingen door Nederland. We zijn klaar met Kaag.